Goeie. FFF, dan zijn de drie letters voor Vereniging van Volksvermaken uit Grauw. Net meer dan een merkencommissie, hè. FFF ken ik betutten Vereniging voor Filmbiologie. En ze zijn er nog volle meer organisaties in Friesland die haar FFF nemen. Google wordt er gek van. En we krijgen er een bij, hè? Fries Filmfonds. Geen organisatie, maar een poeder met jild. Die leidt kleer van jullie dit films met je willen. Twee deputeren zitten klaar om u te vertellen dat zoks ook zo mooi is, maar dat het alweer 4 lang lien is dat er een Friese filmmaker was. Wils we in de tijd daar ook zo aardig bij begonnen in 1937, doet Karu 2 maken waar toch een soort leur uit de Friese cultuur. En hoe mooi, daar zie je al beelden in van de grootste merken. Nu weet ik weer net een echte Friestalige film, want er weer enkel maar muziek te harken. Een stomme film die net in bioscopen draait is, enkel in dorpshuizen. De echte films die komen letter en alle historische Friese figuren en barns die ben wel op filmdoek te zien west. En dat wordt wel weer, zei deputaire Krol. En deputaire Volkers die gaat over het Fries praten, die zei dat het heel wichtig was voor de Friese taal. Want Safje klopt nog wel eens een beetje, maar Fort en hij skeerten ze weer een keer terug. Ze jubelen dat er meer Friese films te zien binnen op televisie en dat er dan meer toeristen naar Friesland komen zullen. Want om vlekken Maastricht te zien is, komt er meer mensen naar Limburg, zijn ze. Nou, dat komt echt net van die serie. Zo komt wat hutfietswedstrijden op televisie, waar er even een alterneerd aan is, beelden van omjouwing laten worden. En dan nog, we gaan peken de Alversterrentocht van fietsers profsjen kennen, maar dat had ik meer op smieten. Boven dat, weet je wat in dat fonds zit? Een hele ton per jaar. Nou, daarvoor zou ik net eens 2 documentaires met je kennen over Siebe Krol zien inlopen van de oren, cultuur en subsidies in Friesland. En Eke Volkers haar idee dat Friese films de Friese taal internationaal zichtbaar met je kennen zoeken.